welkom weer terug bij deze nieuwe video en bij mijn kanaal. Vandaag gaan we het hebben over de keelchakra. De keelchakra, ook wel Vishuddha chakra genoemd, die gaat over communiceren natuurlijk. En dit is een chakra, eigenlijk een hele mooie chakra, maar die wordt heel vaak verkeerd geïnterpreteerd of verkeerd ingezet. Laat me je dat even uitleggen. Wat we vaak doen, is dat we deze chakra, deze energie helemaal verkeerd inzetten. En dan bedoel ik met dat we dus gaan praten om te praten. Praten om aandacht te krijgen. Praten om ook iets te zeggen. Praten om leegte op te vullen. Spanning op te vullen. Niet naar binnen te hoeven keren dus. Deze chakra triggert heel erg ook de dingen waar jij nog aan mag werken. Dus bijvoorbeeld, je voelt je gespannen in een situatie, dus ga je maar heel veel praten. Of jij bent bang dat je niet gezien of gehoord wordt, dus ga je extra hard praten, ga je je stem verheffen. Of, wat zou je nog meer kunnen zeggen? Je wil graag aandacht hebben of ja, bent inderdaad bang dat je niet gezien of gehoord wordt. En daardoor ga je heel veel praten. Ga je alleen maar zorgen dat jij heel veel praat en dat de ander moet luisteren. Waardoor alle aandacht op jou gevestigd wordt. Het is dus echt een hele krachtige chakra. Want het zorgt ervoor voor verbinding. Het zorgt ervoor dat jij mij begrijpt en ik jou begrijp. Dat we met elkaar kunnen communiceren. Dat wij op energetisch level en op fysiek, op mentaal level gelijk kunnen komen, zeg maar. Of naar elkaar toe kunnen buigen. Het is echt een hele krachtige chakra die vaak ondergewaardeerd wordt en waar eigenlijk niet echt over nagedacht wordt. Dus ja, het is een hele belangrijke chakra ook. Tevens ook omdat we hebben vorige week natuurlijk de hartchakra gehad, hè, waarin ik al aangaf van nou eigenlijk komt boven en onder komt daarin samen. En zo kun je deze chakra, deze keelchakra eigenlijk ook wel een beetje zien. Het is letterlijk een brug. Een brug vanuit mij naar jou. Om voor verbinding te zorgen. Dat ik kan overbrengen op jou wat ik bijvoorbeeld denk. Of wat ik bijvoorbeeld voel. Maar ook een brug, een innerlijke brug. Een brug in jezelf. Waarin ratio en gevoel samenkomen. En wat zeg je dan? Wat spreek je dan uit? Spreek je gevoel uit? Spreek je ratio uit? Waarin ga je mee? Ga je het combineren? Waar ga je voor? Wat spreek je uit, hè? Is grappig ook gelijk, want ik merk dat ik nou gelijk ook weer een trigger intern krijg. Van, hey, ik merk dat ik dingen vaak nu ook wil herhalen aan jullie. Het op verschillende manieren wil uitleggen, omdat ik gewoon heel graag wil dat jullie iets begrijpen. Dat is dus ook precies weer die chakra, wat die chakra doet. Die chakra die ik kan. Ik voel een trigger en ik ga dus via die chakra ervoor zorgen dat ik overkom zoals ik over wil komen. Zodat jullie het begrijpen. En waardoor anderen misschien weer juist denken van, dat heb je net ook al gezegd. Dus dat is heel erg grappig. Het triggert iets, dus eigenlijk mag ik me naar binnen keren en bij mezelf gaan denken nu van, of gaan voelen nu van, it's okay, als ik gewoon mijn woorden verwoord zoals ik ze wil zeggen, zoals ik ze voel, dan komen ze goed over. Daarop mag ik vertrouwen. Dus dan hoef ik het niet op drie verschillende manieren uit te leggen. Want jij begrijpt mij. Goed, dat even over mijzelf. Deze chakra staat dus, wanneer die in balans is, heel erg voor helderheid bieden. Integriteit, dus dat jij weet wat je kunt verwachten van mij, wie ik ben, staat voor eerlijkheid, openheid, communicatie natuurlijk, zelfexpressie, luisteren, dat is ook een ding, hè? Want vaak denken we, oh, we zenden uit, maar deze chakra gaat dus ook heel erg over het luisteren. Dat is wat ik ook bedoelde met, als jij alleen maar zendt, als jij alleen maar praat, dan kun je ook niet luisteren. Dan kun jij niet luisteren naar de ander en
Dan ontstaat er eigenlijk geen verbinding. Want verbinding ontstaat wanneer beide partijen iets kunnen zeggen, een inbreng hebben, kunnen luisteren en kunnen praten. Dat is iets wat op en neer gaat eigenlijk in een gesprek. En wanneer dat uit balans is, ja, dan is de verbinding ook eigenlijk een beetje uit balans en moeilijker. Dan kan dat zorgen voor dat de verbinding gewoon lastiger wordt. Nou, wanneer gebruik je nou deze keelchakra? Je gebruikt hem vooral bij bijvoorbeeld verlegenheid, het pleasen van anderen. Wanneer je problemen hebt met spreken of dwangmatig moeten praten. Dus om maar inderdaad een bepaald gevoel op te vullen. Niet eerlijk zijn, verwarring, onoprechtheid. Of voor het versterken van je expressie en je communicatie. Soms denken we dat we onszelf duidelijk en helder uiten en communiceren, maar zit daar verder ook nog wat meer triggers onder. Want communicatie gaat natuurlijk ook heel erg over jezelf durven neer te zetten, jezelf durven bloot te geven, een stukje kwetsbaarheid. Want als ik nou met jullie communiceer, of ik, ja, nou ja, communiceer niet met jullie, ik zend vooral nu, maar ik praat en ik zet mezelf op een bepaalde manier neer. Dat is natuurlijk een stukje kwetsbaarheid ook. Want jullie kunnen daar van alles van vinden. Niet dat het daar hierin over gaat. Maar wel, dat kan wel intern bij jou gaan spelen. Van, hey, wat vindt de ander daar nou van wat ik zeg? En als ik mijn grens aangeef en als ik zeg wat ik voel. Kan er dus weer van alles in jou worden getriggerd. Dus ook deze chakra glijdt weer heel erg met andere chakras ook. Bijvoorbeeld met de root chakra. Je veilig voelen. Veilig voelen om te spreken. Veilig voelen om jezelf te kunnen zijn. En om jouw waarheid dus te kunnen uiten. En dat is het hele mooie inzicht wat ik van de week ook kreeg rondom deze chakra. Deze chakra is voor mijn gevoel heel erg bedoeld om jouw ziel te kunnen laten spreken. Dus niet zozeer je conditionering en je ego. Je ego mag je vooral zien als waar jij nog aan kunt werken bij jezelf. En waar er nog onbalans is en wat jou triggert als het ware. En jouw ziel, via jouw ziel mag je gaan spreken. Mag je de wereld in gaan gooien wat jouw missie is. Waar jij voor staat, wat jij graag wil bereiken. En natuurlijk is het ook zo, deze keelchakra draait ook heel erg om het uiten van jezelf. Ik kan alleen maar mijzelf uiten. Ik kan alleen maar mijn gevoel uiten. Ik kan wel vragen natuurlijk aan jou ook hoe het met jou gaat. Maar anderzijds ben jij ook verantwoordelijk voor het uiten van jouw gevoel. Dus nu is het heel erg zo nog maatschappelijk gezien dat het vaak, er zit een bepaalde verwachting ook op. Dus als ik vertel hoe het met mij gaat, dan moet ik ook vragen aan jou, hey, hoe gaat het met jou? Ook al heb ik die behoefte wellicht helemaal niet, voel ik die behoefte op dat moment niet om dat te vragen. Omdat er bijvoorbeeld geen ruimte in mij is om daarna te luisteren. Omdat ik gewoon even vol zit en mijn energie kwijt wil. Wat natuurlijk helemaal oké is. Dus dat is ook iets waarvan ik overtuigd ben dat we dat mogen leren. Zo van, oké, ik ben verantwoordelijk voor mijzelf. Jij bent verantwoordelijk voor jouzelf. Jij kunt dingen uitzenden. Ik kan dingen uitzenden. En ik kan daarnaar luisteren. En daarin is een spel mogelijk, zeg maar. Hè, waarin ik aangeef hoe ik mij voel. Waarin jij je aangeeft hoe jij je voelt. Of er wel of geen ruimte bij mij is. Of er wel of geen ruimte bij jou is om daarnaar te luisteren. Dus daar vindt juist het spel plaats. En dat is ook tegelijkertijd hetgene wat we vaak spannend vinden en eng vinden. En ja, er kan natuurlijk van alles gebeuren in dat spel. Goed, edelstenen. Die helpen bij de keelchakra. De edelsteen die ik momenteel draag is, de laatste paar dagen draag ik deze twee. En dat zijn celestine, dat is deze steen. Dat is de celestine. Ik heb hem dadelijk ook nog in een grotere variant, een ruw. Dit is trouwens ook een ruwe celestine. En een bergkristal. Bergkristal is niet zozeer voor je keel. Het is meer voor je kruinchakra. Ik vind de combinatie tussen bergkristal en celestine gewoon heel erg fijn. Celestine is een hele zachte steen. Het wordt ook wel de engelensteen genoemd, omdat die gewoon echt
heel zacht is. Hele liefdevolle, zachte energie heeft. Maar tegelijkertijd er dus wel echt voor zorgt dat inderdaad alsof jouw ziel kan gaan praten. Alsof de weg vrij is voor jou om jouw waarheid te spreken. Dus vandaar dat ik 16 heel mooi vind. Dit is een ruwe Celestine. Dan weet je ook gelijk hoe die eruit ziet. Heel erg mooi. Echt prachtige. Ja, hij kan heel lichtblauw zijn. Maar ook weer heel donkerblauw. Wat een hele mooie steen. Ik heb deze steen bijvoorbeeld ook boven mijn bed hangen, zeg maar, of staan. Het is ook een hele fijne steen rondom slapen. Het is echt, je zakt helemaal weg en hij helpt je echt met dromen ook. En ook in slaap komen. Het is gewoon een hele zachte steen. Dan heb ik nog als ruwe steen een blauwe calciet. En dat is natuurlijk ook echt een steen rondom de keelchakra. Deze, dat is echt heel grappig. Ik heb deze een keer een redelijk groot stuk gekocht bij de Intratuin. Ga daar ook eens kijken, want daar hebben ze ook edelstenen. Het zijn mineralen, hè? Dit blauwe calciet is geen edelsteen, het is een mineraal. Officieel, zeg maar. Die hebben ze daar ook. Weliswaar niet de allerbeste kwaliteit. Dat zie je ook, want dit is bijvoorbeeld een... Dit is een afgehakt stuk, want ik heb hem in stukken gehakt. Maar deze, als hij scherp stelt, ja. Deze blauwe calciet, als je echt goede kwaliteit hebt, is die veel, veel blauwer. Deze is echt wat lichtblauw en daaraan merk je gewoon dat de kwaliteit wat minder is. Wat ik ook wilde laten zien, ik weet niet of de camera dat goed pakt. Ja, is de structuur van de calciet. Calciet herken je heel makkelijk aan de structuur. Kijk, want als je goed kijkt, zie je allemaal kubusjes als het ware. Samengedrukte kubusjes. Dat is iets waar calciet gewoon uit bestaat. Dat gladde, zie je? En dan heb ik hem gewoon gehakt en dan niks aangedaan, niks gepolijst of zo. Maar goed, dit is wat calciet eigenlijk uit zichzelf doet. Het bestaat gewoon uit hele kleine kubusjes. Ik vind dat heel interessant. Ik praat weer heel veel, merk ik. Dit is een chalcedoon, ook een hele mooie krachtige steen rondom spreken. Deze steen helpt daarnaast ook heel erg bij het verwerken van verdriet. Dus ik denk dat dit ook een hele mooie steen kan zijn als jij bijvoorbeeld rouwt. Als er iemand overleden is of jij in een periode van rouw verkeert. Dan helpt deze steen jou ook heel erg met het verdriet te uiten. Heb ik nog een kyaniet. Dat is een blauwe steen. Ook een hele mooie steen. Krachtige steen ook. Staat heel erg voor jouw waarheid spreken. En als laatst nog een amazoniet. Een amazoniet is ook een hele fijne steen. Als het gaat om bij je gevoel blijven. En jouw gevoel te kunnen uiten in woorden. Deze wordt ook heel vaak geadviseerd om te gebruiken wanneer jij de keelchakra wilt stimuleren. En dan gaan we natuurlijk weer verder met de superfijne meditatie uit het boek van Lisa Erickson met chakrakracht voor vrouwen. Dus je mag weer lekker een plekje op gaan zoeken. Je weet hoe het werkt. Ik hoef het je niet meer uit te leggen, denk ik. Voor als je nieuw bent, zal ik het toch wel even uitleggen. Zoek een lekker rustig plekje op voor jezelf. Ga zitten of liggen en ik ga een meditatie voorlezen rondom jouw keelchakra, waardoor we die gaan activeren en stimuleren. Dus we gaan beginnen. Centreer je terwijl je zit. Recht je rug. En adem een paar keer diep in je buik. Leg voorzichtig 2 vingers op je stembanden.
hem even zachtjes. En zeg de eerste zin van een mantra of zing een noot van een liedje om de trilling te lokaliseren. Kortom, maak dus even geluid zodat jij weet waar de trilling zit van jouw geluid. Stel je nu een stralend blauw licht voor, precies onder de plek waar je deze trilling het duidelijkst voelt. Je kunt even experimenteren met de exacte kleur blauw. Bijvoorbeeld de blauwe kleur van de lucht. Maar je kunt ook een fellere kleur kiezen en die visualiseren. Maar net een kleur die bij jou past en die in jou opkomt. Stel je voor, voordat je 2 of 3 keer humt, chant of een noot zingt, dat dit stralend blauwe licht onder je vingertoppen helderder wordt. Terwijl het gevoed wordt door de geluidstrilling. Wees dan even stil en stel je in de stilte alleen maar het blauwe licht voor. Je mag nu je vingers van je keel afhalen. Visualiseer nu 2 extra lichtpunten bij je oren en stel je een stralende lijn voor die het licht bij je keel verbindt met deze 2 nieuwe lichtpunten bij je oren. Focus een moment op dit beeld van de 3 lichtpunten. 1 bij je keel en 2 bij je oren. Alle 3 met elkaar verbonden. En voeg nu nog 2 lichtpunten toe onderaan je hals, waar deze overgaat in je schouders. Visualiseer lijnen die van je keel naar deze verbindingspunten tussen je hals en je schouders lopen. Houd het beeld vast van deze 5 blauwe lichtpunten die met elkaar verbonden zijn door lijnen. Voeg nu nog 2 laatste lichtpunten toe. 1 op je voorhoofd en 1 in je hartchakra. Je hebt nu een compleet plaatje van een stralend blauw licht in je keel. Met 6 lijnen blauw licht die uitstralen naar de punten op je voorhoofd, borst, beide oren en beide zijden van je hals. Een matrix van stralend licht. Verder zie je dat het licht niet alleen tussen de punten in de matrix stroomt, maar ook in de cirkels naar buiten. Blijf een paar minuten zitten en bekijk dit beeld. Als je wilt, kun je nog een paar keer geluid maken. En je voorstellen dat de trilling door deze lichtmatrix gaat. En als laatste stap gaan we nu weer affirmaties uitspreken die horen bij deze keelchakra. En dit doen we 3 keer.
Je mag mij weer herhalen, hardop of in jezelf. Maar voel de woorden, de affirmaties die je opnoemt. Ik ben eerlijk. Ik ben duidelijk tegen anderen. Ik ben authentiek. Ik ben expressief. Ik ben ontvankelijk. Ik spreek mijn waarheid. Dit gaan we nog 2 keer doen. Ik ben eerlijk. Ik ben duidelijk tegen anderen. Ik ben authentiek. Ik ben expressief. Ik ben ontvankelijk. Ik spreek mijn waarheid. En de laatste keer. Ik ben eerlijk. Ik ben duidelijk tegen anderen. Ik ben authentiek. Ik ben expressief. Ik ben ontvankelijk. Ik spreek mijn waarheid. Houd dit gevoel en dit beeld van de matrix nog even vast. Sla dit gevoel ook op in je lichaam. Hoe voelt dit voor jou? Dat je open en eerlijk kunt communiceren. Dat je kunt zeggen wat er op jouw hart is. Dat je kunt zeggen wat jouw visie is. En dat je dit allemaal mag doen. Dat de wereld daar open voor staat. Dat de wereld daar ontvankelijk voor is. Jouw stem matters. Jouw stem doet ertoe. Anderen kunnen jou alleen leren kennen als jij jezelf laat leren kennen. Als jij jezelf uit, als jij laat weten wie jij bent, waar jij voor staat. En heb je hier nou moeite mee? Pak dan de oefening erbij van de wortelchakra, de eerste aflevering van deze serie, zodat jij je veilig kunt gaan voelen om te communiceren. Kom weer even tot jezelf. Beweeg je tenen, je handen en kom weer terug in de ruimte waar je je bevindt. Ik hoop dat je het een fijne tool vond, een fijne meditatie vond. En mocht jij nou moeite hebben met jouw waarheid te uiten, dan wil ik je natuurlijk weer adviseren om deze oefening
iedere dag te doen of meerdere keren per dag. Zodat je echt leert voelen hoe die energie is en hoe jij die energie kunt inzetten en dat je die energie ook mag inzetten. Dat je op die manier de energie van de keelchakra in balans kunt houden. Dat was hem weer voor deze week. Ik zie je natuurlijk heel graag weer volgende week terug bij de nieuwe video. Dan gaan we het hebben over het derde oogchakra. En voor nu wil ik je natuurlijk enorm bedanken voor het kijken naar deze video. En mocht je mijn video's leuk vinden, zou ik het natuurlijk super vinden als je abonneert. Zet ook het belletje aan, dan krijg je een melding wanneer er een nieuwe video online komt. En ja, dan heb ik alles gezegd en gedaan. Dankjewel en tot volgende week.